Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 26 mei. Een van mijn favoriete planten moet ik zeggen. Als je hier goed op inzoomt, op dat bloemetje, ja, dan zie je dat hij ook echt op een bij lijkt. Dus vandaar die naam. De Bijenorchis is een van de 8 bijzondere orchideeën die in de buurt van het sluizencomplex in Terneuzen groeit. Door de bouw van de nieuwe sluis zijn veel van deze bloemen verloren gegaan. Nu de sluis bijna af is, is het tijd om de natuur terug te brengen naar het gebied. Bij de aanleg van de sluis hebben we een beetje grond apart gelegd waar die orchideeënzaadjes in zitten. Dat spreiden we uit. Maar we gaan hier ook maaien als de orchideeën uitgebloeid zijn. Dat maaisel spreiden we uit over de grond. Dus dan brengen we zaden van hieruit naar het sluizencomplex. Daar worden momenteel 2 grote velden klaargemaakt voor de komst van de orchideeën. Dat wordt gedaan met grond uit een natuurgebied uit Hulst. Het is volgens Wieland belangrijk dat de orchideeën weer een plekje krijgen op het complex. Die geven eigenlijk een natuurlijke verbinding, een natuurlijke weg voor vlinders en bijen en andere beestjes. Die orchideeën, dat is zeg maar het vlaggenschip en de rest komt mee. Toch duurt het nog wel even voordat het hier vol staat met orchideeën. Ik hoop over enkele jaren de eerste orchideeën te zien. En dan bijvoorbeeld over 10 jaar dat het er dan weer uitziet als een grote bloeiend orchideeënveld. De EK-droom van handballer Thomas Houtenpen klapte begin dit jaar keihard uit elkaar. Tijdens het toernooi scheurde de Middelburger zijn voorste kruisband af. Inmiddels is hij geopereerd en zit hij vol in zijn revalidatie. Mijn revalidatie gaat gelukkig hartstikke goed. Ik loop echt op schema. Ik moet wel zeggen dat het super zwaar is. Had ik niet verwacht dat het zo zwaar zou zijn. Ik merk dat mijn linkerbeen, dus mijn geblesseerde been, weer sterker aan het worden is. En daarnaast ook bij handbaltraining kan ik steeds meer gaan doen, dus het gaat gelukkig goed. Houtenpen heeft nu wat meer tijd over om bijvoorbeeld een clinic te geven, zoals hier op een basisschool in Middelburg. Uiteindelijk duurt de revalidatie 9 maanden en hij is bijna op de helft. Ik vind het fijn dat ik nu gewoon weer veel kan doen, want aan het begin kan je eigenlijk echt bijna niks. Liggen de eerste 6 weken soort van op de bank. Nu ben ik weer aan het krachttrainen, ik kan in de zaal weer dingen doen, ik ben weer schottraining aan het doen. Eind oktober, begin november kan de Middelburger waarschijnlijk weer echt gaan spelen bij zijn club TBV Lemgo in Duitsland. Zijn pijlen zijn ook gericht op het WK in januari. Qua tijd moet dat passen. Ja, dat is mijn allergrootste doel om daar te staan en dat geeft mij super veel motivatie om naar dat doel te werken. Dus in januari wil ik zeker bij het WK erbij zijn. Vlissingen was vandaag het strijdtoneel van spierbundels en krachtpatsers. De Dutch Titans namen het tegen elkaar op om te bepalen wie zich in september de sterkste man en vrouw van Zeeland mogen noemen. Hoogtepunt was het trekken aan een touringcar. Hoeveel kilo heb je nu vooruit getrokken? 15.000 en een beetje. Op zich zit er ook gewoon een gaspedaal op die bus. Waarom zou je hem vooruit gaan trekken? Om toch te kijken van hoeveel kilo's kan je eigenlijk als een menselijk lichaam gewoon naar voren krijgen. Je staat versteld van wat je lijf kan. En dat is heel mooi om te zien. Zowel mannen als vrouwen mogen meedoen, maar slechts 2 vrouwen durfden de wedstrijd aan vandaag. Heel vaak omdat het ook een beetje afschrikt. Dus je ziet inderdaad, oh ja, touringcar, kom op, zulke vrouwen, maar dat zijn we echt niet. We zijn gewoon stoere vrouwen en als je een beetje stoer bent, dan kun jij het ook. Want? Iedereen kan dit, echt waar, ja. Dus ook Marcel uit Vlissingen. Moet je? Oh, je moet! Yes. Hier ben ik. Helemaal buiten adem. Goed gevoel nu? Ja, zeker. Buiten valt het met bakken uit de hemel, maar binnen, in deze tent achter mij op Klomppop in Overzande, is het warm. Letterlijk en figuurlijk. Bij een speciale Elvis kerkdienst. Amazing grace, oh how sweet the sound. Ik vond het geweldig. Zoveel mensen ook van genoten. Een kleine 200 mensen hier in de tent, op de main stage. En denk ik, nou, echt gewoon geweldig zoals die man ook die dienst leidt. En ook echt mensen ook dingen meegeeft waar je dan de week weer mee vooruit kunt. Ik ben dus heel blij dat ik door de parochie hier van Overzande werd uitgenodigd om ter gelegenheid van Klomppop de kerkdienst te mogen doen.
Ja, en hoe mooi is dat om dat met Elvis te doen. Maar ja, het is een oprechte kerkdienst met alles erop en eraan. Ja, een volledig leuke dienst. Afwisselend, is een keer wat anders dan de gewone kerkdienst. Maar dan zet je wel weer even aan het denken. Dat het op een andere manier ook kan. We begonnen vandaag met wisselend bewolkt weer en wat buiige regen. Het was de passage van een front die ook met bijzondere structuren in de wolken passeerde. Vlak voor het grondfront was er daarbij namelijk sprake van een zogenaamde rolwolk. Soms zijn diezelfde structuren ook zichtbaar bij zware onweersbuien, maar in dit geval fungeerde de koude lucht van het front als een soort bulldozer die de warme lucht liet opstijgen en dat is dan zichtbaar als een mooie ronde rolwolk. Ook vanavond hebben we nog in eerste instantie zonneschijn en is het droog. Vannacht hebben we wat meer bewolking met kans op nevel en een minimumtemperatuur rond 12 graden. En morgen krijgen we af en toe zon, maar er is ook bewolking. En we hebben vooral in de middag een enkele lokale lichte bui bij maximumtemperaturen van 15 tot 17 graden en een matige westenwind. En de dagen daarna zullen we opnieuw te maken krijgen met erg wisselvallig weer en hebben we vaak buien, af en toe zon en temperaturen rond 17 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.